Goed, dames en heren, we staan hier met Europese kampioen coach, zal ik maar zeggen. Van harte gefeliciteerd, Verings. Kun je mij het verloop van de week schetsen tot vandaag? Ja, dan vraag je me wat, Kobus. Het was een hele goede week. We hebben vanaf moment 1 hebben de dames fantastisch softbal gespeeld. En dat hebben ze het hele toernooi hebben ze dat volgehouden. En vandaag was de kroon op de kers op de taart. Ja, en ik zei zo een beetje gekscherend tegen Hans van ze hebben die wedstrijd tegen Groot-Brittannië laten lopen om hier toe te slaan. Nee, dat is in geen geval de situatie geweest. We hadden die eerste wedstrijd gewoon echt heel moeilijk tegen die pitcher, tegen Keurig. Vandaag... We hebben gewoon laten zien dat wij echt het beste team hier op dit toernooi zijn. Het was fantastisch. Eva, 8 strikeouts, de slagvrouwen. Ik geloof dat iedereen wel een keer op de honken is geweest. Misschien een enkele uitzondering, maar het was gewoon geweldig. Wij zaten erachter in het verre veld en alleen maar te schreeuwen hoe goed we waren. Heb jij dat gevoel ook? Voel je nou ook echt Europees kampioen? Ja, absoluut. Ik heb echt het gevoel dat wij hier het beste team van het toernooi waren. En vandaag ook de laatste wedstrijd. Ook de fans in het publiek hadden zwaar de overhand. GB had niks in te brengen. In het publiek niet, op het veld niet. Dit was heel fijn. Mag ik je nog een keer van harte feliciteren. En ik hoop dat je er vanavond nog even een gezellig feestje van maakt. En ik zie je graag terug op een volgende Europese kampioenschap. Ja, we gaan ons best doen. Ik laat in ieder geval de spelers die vieren hun feestje. En ik ga met mijn staf ons feestje vieren. En dan is het een mooi einde. Fijn, dankjewel voor je medewerking en tot gauw. Alright. Kijk uit voor mijn spullen. En voor je rug. Te laat. Maar nu moet jij nog even. Ja, ik ben sneller dan jij. Nee. Wil je hier achter gaan staan even? Ja. Even kijken of Annemiek weg. Eva, van harte gefeliciteerd met dit Europese kampioenschap. Dankjewel. Het was weergaloos. Ja. Of zie ik dat verkeerd? Ja, dit was echt heel vet. Ja. Ik heb een Eva gezien tegen Italië die niet te raken was. Ik heb een Eva gezien hier tegen Groot-Brittannië. Die dachten dat ze de wedstrijd al hadden gewonnen van tevoren. Die niet te raken was. Hoe voelt dat? Ja, lekker. Ik vind het wel heel vet hoe we dit met z'n allen gedaan hebben en iedereen iets gebracht heeft. En hoe we ook allemaal heel erg in het nu waren en waren gewoon dit aan het doen met iedereen. Vond ik gewoon heel mooi. En dan is het mooi om de bal te hebben en het te fixen aan de defense side, zeg maar. En dan de rest wordt verzorgd, zeg maar. Nou ja, de defense was bijna niet te verslaan. Ik geloof dat er 1 of 2 op de honken zijn geweest van die lui. Noem ze maar oneerbiedig die lui. Die defense die stond als een huis. Ja. En afsluiten met nog even een dubbel. Ja. Nou, geweldig. Ja. Ik hoop dat je een lekker feestje hebt vanavond. Bedankt dat je hier even wilde komen. En nogmaals, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Chill. Lisa Hopp, Annemiek Hansen,
Wins Widows, Madeleine Melks, Dinette Austin, Roberta Sorbello, Jesse Van Aals, Sabrina Redbert, Marielle Wiggles, Britta Ratavon, Eva Veldman, Sylvie van der Zanden en Laura Wissing. Bersma, Ferenc Zsangzsán, Marofa Fiszka Kosztelén, Cserk Smets. Zet het alleen over voor Saskia, ja, maar ik moet zien hoe je. La señora Luisa Moret, la alcaldesa de Samboy, será la encargada de Fabio Ramén al trofeo de la equipo campeona de esta edición 2022. Now, we're waiting for the captain to receive the trophy. Ah, so also Mr. Tula Karen, the president of World Baseball Soccer Confederation Europe, will give the historical trophy to the Netherlands team. Con la señora Luisa Moret, con el señor Bruno Cari, presidente de la Confederación Europea de Béisbol y Softball, serán los encargados de hacer el lloramiento del trofeo de campeones de esta edición 2022 y del trofeo histórico de esta competición. European Championship Women will be in 2024. That's the official announcement. That's because of very successful event here. We will continue after 2 years. And now, based on the WBSC Europe Softball Protocol, let me officially declare that 2022nd European Champion Women is officially closed. Safety the home.
I'm going to go to the next one.